Wat is voor jou nou de mooiste prijs? Nou ja, ik zeg nog altijd van deze eerste. En dat hij een soort herinneringen om. Dat je de eerste keer Nederlands kampioen Dat bent? werd de eerste Nederlands kampioen. Wat viel je er zo mooi aan die wedstrijden dan? Nou, die gezelligheid met elkaar. Nou ja, ik ben er toen geworden door Hendrik Spoelstra, hij was toen havenmeester. Die vroeg hem in het café van Pieter, zou je met 2 jaar omropper wijzen willen? Nou, ik zei, dat kan wel. Dat soort, nou, dat hier stappen wijzen. En toen ben ik begonnen met rondwandelingen, dat zijn zo stad ik maar willen, Pieter. Ik ben nu in juli 79. Nou, en dan van 38 jaar dat ik begon ben in 39 en nu 79. Ik heb wel zijn, nou, dan ging ik terug tot 80, maar het is nou goed. Boeren, burgers en buitenlui, hartelijk welkom. Hier in het mooie, zonovergoten Sloten, de parel van Friesland, waar altijd wat valt te beleven. Komt, kijk en geniet, wat deze prachtige stad jullie vandaag weer biedt. Sinds het verder, zeg het woord. Dan komen we hier bij het voormalige stadhuis. Boven is hier het wapen van de stad. Een poort met gekruiste sleutels. Slot, sloten, oftewel de sleutelstad. Met de letters SPQS. Senatus, Pauperis, Quies, Slotensis. Ja, ik spreek ook al mooi wat over de grenzen. Ik had het in de eerste keren had ik het altijd in mijn spiekbriefje verstaan wat ik moest zeggen. Maar na al die jaren weet je dat precies dus. Je doet het nou 40 jaar. Maar zodat de meesten zeggen, mogen mijn kinderen nemen met jou op een foto omroepen. Het kanon nou, vreten jongens, dat doe ik zo lang al, naar jouw teksten uitlees. En ik zei, natuurlijk mag dat. Ja, want wij hebben de foto's laten zien. Toen waren wij 4, 5 jaar, staan we ook met jou op een foto. Dat is toch hartstikke mooi. Hebt u wel eens in een schandbak gestaan, meneer? Maken je vrienden even een mooie foto van je? Ik loop altijd met een slot in mijn zak. Hé, het is die Paken. Ja, dat klopt. En de woest nog even een keer mooi. Ja, zeker. De wie is nog net mooi geweest. Ik ben nog net mooi geweest. En hoe vies het? Leuk. Ja, hoe doet hij het? Goed. Ja? En het is ook heel erg leerzaam. En toch is net zoiets van, dat wil ik wel. Nee. Mijn examinator uit Hof, uit Sneek, daar was ik bij gezakt. En die belde me op een rondwandeling met het CBR. Ik zei, dit is hem, niet voor mij. Dus ik kwam hier, ik zei tegen hem, gaan we even in het schandpaal, dan kunnen je collega's een mooie foto maken. Je, heb je altijd herinneringen aan Sloten? Nou, hij ging er prompt in staan, dus ik hem op slot. En dit is de man die heeft mij laten zakken. Nou, ik heb hem laten zweten. Kun je dit wel missen? Dat weet ik niet, dat ik het missen kan, want joh, ik hoop nog wel dat ik bij zo'n rondwandeling was al. Maar ik mis het feest. Ja, want je bent wel een man van het podium, hè? Ja, ik mag graag een beetje. Zo mijn vrouw die op achtergrond en mijn vriendin, nou ik wat, die hoeft het net. Hè? Maar ja, zaterdag nog stempelen en dan geef ik de ratel over. Over en uit. We gaan weer even verder, dames.